Zaken is jierdei. En hoe oud bist du worden, Zaken? Waar is jierdei? Nee. Zaken. Nee. Schok het wel helemaal. Ja, ik zeg het. Tot mal. Nou, het grote cadeau. Ik weet echt nog net wat het is. Nou, maar zin. Zo, krijg wat. Nou jongens, dat winnen cadeautjes voor jullie. Oh, knock-out. Ik hou op. Knock-out. Ik hou op. Ik heb je dollar. Nou, hieronder zitten de tractaties. Hippe de pip. Hoera! Hippe de pip. Hoera! Een Ajax-buur! Oh jongens, go! Slalommen! Doe Hille. Klasse. Luca, helemaal tot de balken daar. Tik hem touw, ho, tik hem touw, ja. Is u zijn toer, ik moet netjes maken. Nou,